Dank u wel, Vader, voor uw woord. U stuurde uw woord met een doel, Heer, en uw woord zal vandaag zijn doel bereiken. Wij openen ons harten voor het onvergankelijk zaad van uw woord. Uw woord zal binnendringen, zal op vruchtbare aarde terechtkomen en uw woord zal vrucht dragen in en door onze levens. In Jezus' naam. Amen. Dus het thema van vandaag, hoe om volmaakte vrede te hebben. Hoe om volmaakte vrede te hebben. Wij horen veel over vrede tegenwoordig, maar dat duurt nooit lang. Soms beloven zij vrede en dan enkele dagen later is het opnieuw oorlog. Maar God geeft volmaakte vrede. En ik wil met ons vandaag delen over 3 aspecten van vrede. Vrede met God, de vrede van God en vrede in God. Nou, ten eerste vrede met God. In Romeinen 5 vers 1, dat is een basisbijbel, zegt hij: en nu we door ons geloof zijn vrijgesproken van schuld, hebben we vrede met God. Die vrede hebben we te danken aan onze Heer Jezus Christus. Wanneer iemand Jezus niet als zijn verlosser aanvaard heeft, is die een vijand van God. Die is ver van God verwijderd. Die kent God niet. Die is niet Gods kind. En die draagt dat schuld, waardoor er verwijdering is tussen die persoon en God. God kan zonden niet verdragen omdat hij heilig is. En om dicht bij God te kunnen komen, moeten onze zonden vergeven zijn. En Jezus is aan het kruis gestorven om de schuld te betalen voor onze zonden. Hij heeft de straf gedragen die wij normaal zouden moeten dragen, zodat wij vrede met God kunnen hebben. Hij zegt hier in Romeinen 5 vers 1, en nu, omdat wij door ons geloof zijn vrijgesproken. Wat is geloof? Dat is gewoon vertrouwen. Zeggen Jezus, ik vertrouw mijzelf toe aan u. Ik aanvaard uw offer. En wanneer dat gebeurt, dan komt Gods Heilige Geest in ons en hij maakt ons helemaal nieuw, nieuwe scheppingen. Hij geeft ons eeuwig leven en wij worden vrijgesproken van straf, vrijgesproken van schuld. En daarom hebben we dan ook vrede met God. Er is niets meer tussen ons en God. Er is geen muur meer, geen afstand, geen verwijdering. En die vrede hebben we te danken aan onze Heer Jezus Christus. Mijn broer en mijn zus, wij kunnen dit zelf niet bewerken. Wij kunnen daar niets voor doen, behalve dan om Jezus te aanvaarden als onze verlosser. Wij kunnen nooit genoeg goede daden doen om dat te verdienen. En weet u, in 1980 heb ik mijn hart aan Jezus gegeven en hem aanvaard als mijn verlosser. Ik heb mijn leven aan hem toegewijd. Maar tot vandaag komen er soms momenten dat die vraag komt, ben ik wel goed bezig? Doe ik genoeg? Wie van u maakt het ook mee? En iedere keer, dan moet God me daaraan herinneren, Willie, het is niet dankzij jou. Het is dankzij Jezus. Dankzij Jezus ben jij gered. Dankzij Jezus ben je mijn kind. Dankzij Jezus ken je mij. Dankzij Jezus heb je mij vrede. Niet door jouw goede daden. Niet door al die dingen die je doet. Dus rust maar een beetje. Hè? Wees maar kalm.
wanneer wij Jezus niet aanvaard hebben, is er vijandskap tussen ons en God. Weet je, wat betekent vijandskap? Betekent onvrede, hè? Betekent onvrede. Ik herinner me jaren geleden, dat was nog in die tijd van Rabin, eerste minister van Israël, en Yasser Arafat van die Palestijnen, en sy sloot een overeenkomst. Dat was in Amerika, bij de Amerikaanse president, ik denk dat was nog Clinton in die tijd geweest, en ze moesten elkaar een hand geven. Dat was iets voor een film. Je zag, zij deden het niet graag. En Rabin sprak het ook uit, en hij zei in Engels, ja, sometimes you have to make peace with somebody you despise. So iemand waar je een hekel aan hebt, moet je gaan vrede mee gaan sluiten. Je zag dat in zijn houding. Wel, die vrede is ook niet gebleven, hè. Dat kwam niet uit die aard. Maar waar er vijandskap is tussen ons en God, is er ook onvrede. Er is geen vrede. Er is afstand. Vermijding. Mensen proberen God uit de weg te gaan. Ze proberen niet naar de kerk te gaan. Proberen excuses te zoeken. Omdat er vijandskap is, een onvrede tussen hen en God. Bespotten. Vijanden bespotten elkaar. Ik denk, was vorige week, las ik in die krant van 2 dorpen hier in Vlaanderen, in Termond en Aalst of zo. En ze hebben schijnbaar een geschiedenis dat in 200 jaar teruggaan. En zij hebben nog altijd spotten ze elkaar en iets wat in die tijd gebeurd is. Alles natuurlijk in een goede gezindheid, een mooie gezindheid, hè. Maar mensen bespotten die christenen. Ze bespotten Jezus. Die dan geleden vonden wij, was zo'n tijdperk waar verschillende advertenties op tv kwamen. Om Jezus te bespotten. Dat was op VRT geweest. En wij hebben ook ons bezwaar gemaakt. We hebben een verzoekschrift aangediend. Dit is niet aanvaardbaar. En gaan doen het maar tegen die moslims en zie wat gebeurt. Maar ze zijn slim genoeg om dat niet te doen. Ze zijn lafaards. Doen het tegen die mensen die niet op straat gaan komen, die niet alles kapot gaan maken. Hè? En vervolgen. Vijanden vervolgen elkaar. Maar wat gebeurt wanneer vrede is er toenadering. Er is relatie. Ze gaan samen aan tafel gaan zitten. Ze gaan elkaar gaan kennen. Het is altijd goed om samen met je vijand te gaan eten. Goede eten kan veel goed maken. Hè? Het is alsof dan komt het los. Dan kunnen mensen met elkaar gaan delen. Zij leren elkaar kennen. Maar mensen willen een vijand niet kennen. Hè? Maar wanneer er vrede is, zij zoeken hun vrienden op. Ze gaan samen gaan barbecuen. Ze kennen elkaar. Dat is vrede met God. Dan hebben wij vrede met God, wanneer we Jezus aanvaard hebben. Er is geen muur, geen onvrede, geen vijandskap. Ten tweede, de vrede van God. Als er vrede met God is, kunnen wij de vrede van God ervaren. Wij kunnen niet de vrede van God ervaren als we niet vrede met God hebben. Zoveel jaren voor mijn bekering was er zo een zoeken naar God geweest in mijn leven. Ik had een heilig vrees voor God. Ik had schrik van hem. Ik ging naar de kerk. Want ik was bang. Wat ging gebeuren als ik niet naar de kerk ga? Dat wordt opgetekend in een boek, zo werd het ons verteld.
En dan ga jy, en as 'n kind stout is, dan sê ek, oppas dan net. Jesus gaan jou iets aandoen. So is ek opgegroeid. Dat vrees en afstand tussen my en God. En tog was er 'n soeke gewees. Ek wilde vrede met God hê. En die dag toen ek Jesus ontmoet, ek herinner my dit nog, ek was student gewees in Pretoria, en ek wandelde, ek was 2 kilometer, was die internaat van op die universiteit geweest, en ek wandelde, heen en terug, van daar na die les, maar die dag was dit anders geweest. Ek liep en ek was aan singen. Iets was in my hart gebeurd. Een bovennatuurlijke, volmaakte vrede. Als er vrede met God is, kunnen wij zijn vrede ervaren. Mensen zoeken soms vrede, maar zij willen niet vrede met God. Er is een ruimte in onze levens die alleen God kan vullen. Er zal altijd onrust zijn. Er zal altijd onvrede zijn. Totdat wij vrede maken met God. En dan zal Gods vrede ingang vinden in onze levens. In Filippenzen 4 vers 6 tot 7. Maak u nergens zorgen over, maar bid voor alles en vraag God wat u nodig hebt. Wat is zorgen maken? Dat is onvrede. Hè? Dus bid voor alles, vraag God wat u nodig hebt, dankbaar voor alles wat hij doet. Hoe dankt hij? Wij bidden voor iets en dan danken we die Heer dat hij dit voor ons kan voorzien. Dan zult u de vrede van God ervaren. Een vrede die ons menselijk besef te boven gaat en die de wacht houdt over uw hart en gedachten, omdat u in Christus Jezus bent. Omdat u in Christus Jezus bent. Wanneer wij vrede hebben met God, dan kunnen wij de vrede van God ervaren. Want dan hebben wij toegang tot God. Wij weten, de deur is open. In Hebreeën zeg hij, kom met vrijmoedigheid tot zijn troon. Zodat je kan ontvangen. Dan gaan wij naar God. Met vrijmoedigheid. Want er is vrede tussen ons en God. We moeten niet eerst gaan vrede sluiten, er is vrede. Dankzij Jezus. Omdat we in hem zijn. En dan vragen wij van hem en wij danken hem, want wij weten, hij zorgt. Hij helpt. En dan zullen wij een vrede ervaren die ons menselijk besef te boven gaat. Dat is een bovennatuurlijk vrede. Soms is het midden in die storm, zoals Paulus ervaarde op zee. Was een storm, zij dreigde te vergaan. Iedereen was in alle staten, zij vasten en bidden en het was een enorme vrees geweest en God stuurde een engel en hij zei tegen Paulus, alles komt goed. Paulus geloofde dat, er was vrede. En hij zei tegen die bemanning, jullie kunnen maar terug gaan eten en alles komt goed. Het schip zal vergaan, maar niemand van jullie zullen sterven. Staat vrede die alle verstand te boven gaat. Ik herinner mij in ons eerste gemeente in de Pannen. Op een bepaald moment kregen we afrekenen van gas en elektriciteit. En wij waren nog heel nieuw hier, wij wisten hoe al die dingen werkten. En de gemeente kwam er ook bijeen op een zondag. En wij kregen een afrekening, en dat was die tijd nog franken, 26.000 franken. En in de rekening van die gemeente, van die kerk, hadden wij 7.000 franken. En ik had 2 oudsten in die tijd gehad. En die een oudste kwam naar mij en hij was
Sy was nie goed. Hy was helemaal nie goed van. Waar gaat die geld vandaan kom? Onmiddellik denken ze in eigen zakken, hè? Maar weet je, God betaalt zelf. En ik ging bidden. En toen ik in gebed ging en ik sprak die Heer tot die dingen tot de Heer, toen sprak God tot mij. Hoe spreek ik in mijn geest? Hoor ik het? Want dat is in mijn geest waar het Heilige Geest leeft. Daar is contact tussen mij en God. De lijn is nooit bezet, hè? Je hoeft nooit te zeggen, bel mij terug. Hij is direct beschikbaar. En hij bemoedigde mij zijn woord. En ik wist, het komt goed. Ik wist niet hoe. Van waar gaat het geld vandaan komen? Die ouders hebben weer, ja wat nu? Dat komt goed. Maar hoe gaat het goed komen? Ik weet het niet. Maar God gaat het doen. En enkele dagen later kregen we het telefoontje van een lieve katholieke zuster. Die woonde in Yper, dat is 45 kilometer van Afrikanen. Zij was conciërge in die katholieke kerk geweest. Zij is wedergeboren christen, charismatische katholiek. In Zuid-Afrika tot bekering gekomen terwijl zij daar woonde. En ze keerde terug naar België. En zij belde ons op en zei, luister, ik zit met een probleem. Ik moet hier naar die katholieke kerk gaan, ik ben hier conciërge, maar ik vind niet dat ik mijn geld in de katholieke kerk kan geven. En ik heb mijn tiende opgespaard voor enkele maanden en de Heer heeft het mij uitgewerkt om dat naar jullie te sturen. En zij stuurde het door naar ons en het was 19.000 frank. We kon die rekening betalen. God was niet in paniek. Hij wist waar die geld was. We hadden niet nodig om te bedelen. Een bedelbrief te sturen, hè? Te gaan pleiten bij die leden. Het geld is van God. Hij wist waar het was. Maar dat vrede die ik ervaarde, was dat vrede die alle verstand te boven gaat. Want je verstand zegt andere dingen, hè? Je gedachten zeggen andere dingen. Maar God zegt, dat is oké. Dat is een orde. En dat is de vrede van God. Vrede is meer dan de afwezigheid van problemen. Vrede van God is er ook tijdens die problemen. Midden in die problemen. Midden in die storm kunnen wij een bovennatuurlijke vrede ervaren. Het is een bovennatuurlijke kalmte en heelheid die van God komt. Wat betekent shalom? Heel zijn. Heel zijn. Heel zijn. Nou, lichaam, ziel en geest. Ik heb tijdens mijn voorbereiding gisteravond iets bijgeleerd. Dan is ik ben altijd blij, hè? Dan kan ze iets nieuws horen. En dat is over de woorden shalom en erenei. Wordt het uitgesproken. Erenei is een Grieks woord. Het woord shalom, ik denk vinden we maar één keer terug in het Nieuwe Testament. Het is eigenlijk een Oud-testamentisch woord, een Hebreeuws woord. Erenei is een Grieks van shalom. En in het Nieuwe Testament, telkens wanneer over vrede gesproken wordt, dan is het bijna altijd dat woord. Erenei. En allebei betekent heelheid. Heelheid. Toen de engelen de geboorte van Jezus aankondigden aan de herders, toen zongen ze een lied. Vrede op aarde. Erenei. Heelheid. God is gekomen om te herstellen dat wat in die tuin van Eden fout gegaan is. Terug eenheid te bewerken.
We lees dan ook over die nuwe verbond, dat dit 'n verbond van vrede is. Herinner? Heelheid. Hy is gekom ons heel te maak in haar liggaam, siel en gees. Mense denken altyd, dat het gaat alleen om jou gees. Nee, wij zijn lichaam, ziel en geest. En God is gekomen om ons lichaam, ziel en geest heel te maken. Vrede is ook een vrucht van die geest. Herinner. Dat is een vrucht van die geest. Het evangelie wordt ook genoemd het evangelie van vrede. Herinner. Het evangelie van heel maken. Redding van onze van onze zielen of met geest, terug in een relatie met God te hebben. Ook in mijn ziel, mijn emoties, mijn gedachten, mijn verstand komt er heelheid, maar ook in mijn lichaam. Dat is een heelheid naar lichaam, ziel en geest. Dat is een vrede van heelheid. Een vrede van heelheid. Ik vind het zo prachtig bij die moslims, toen ik in Pakistan gemerkt, wanneer ze elkaar groeten, dan zeggen ze salam alaikum. En dan antwoordt die andere persoon, alaikum salam. Een persoon zegt, hoe is jouw vrede? Salam alaikum. Hoe gaat het met jouw vrede? Ben je jou? En dan antwoordt die ander, ik ben heel, mijn vrede is heel. Vrede betekent heelheid, lichaam, ziel en geest. En wanneer een man een vrouw ontmoet, dan buis je haar hoofd en met zijn vingers raakt hij haar hoofd aan. Dan zegt hij sla. Dat is zo'n verkorting van salam. Vrede. Vrede. Maar het gaat geen hand geven daar. Niet hetzelfde fout maken wat ik deed. Goed, in Johannes, was niet van beter. Goed, in Johannes 4 vers 27 zei Jezus deze woorden, mijn vrede laat ik jullie na. Die vrede is heel anders dan die van de wereld. Wees dus nooit meer bang of ongerust. Want dat is een bovennatuurlijke. Boven die dingen die wij kunnen zien. Boven die dingen die wij kunnen ervaren of bedenken. Zijn vrede is boven dat. Dat is een bovennatuurlijke vrede. En deze vrede laat in ons na. En het is interessant als je in een Engelse Bijbel dat gaan opzoeken. Dat heb ik zelf gedaan in de Amplified Classic Edition. Daar gebruikt hij dat woord. Laat ik jullie nou bequeath. Dat is hetzelfde woord die gebruikt wordt bij het testament. Iemand laat een testament na. Met zekere bepalingen. En liefst veel geld en bezittingen en huizen. Maar het is hetzelfde woord. Hij bequeath het. Hij laat het als een testament na. Wanneer iemand gestorven is, het testament geldig. Amen. En Jezus heeft ons vrede nagelaten. Zijn vrede, dat bovennatuurlijke vrede. Van wie is die vrede nu? Wat blieft? Van ons. Want het is aan ons nagelaten. En wij kunnen het ontvangen. Tegenwoordig als er zo iemand kan het ook een nalatenschap weigeren. Hè? Wie wil vrede weigeren? Ja, staat in die momenten wanneer iemand plots wakker wordt en zegt, ik. Jezus geeft niet een vrede, maar zijn vrede. Dat is niet een wereldvrede, maar zijn vrede. En er is geen plaatsvervanger voor Gods vrede. Omdat je het niet kan vervangen, je kan het niet bewerken, je kan het niet verkrijgen, je kan er niet voor betalen. Dat is een bovennatuurlijke vrede. Een vrede die weet, dat is oké. Ik ben heel. Hij heeft het gedaan.
In 1 Thessalonicense 5:23, laat het so zijn dat de God van de vrede u volledig voor zichzelf afzondert en dat uw hele wezen, gees, siel en lichaam zuiver blijft tot de komst van onze Here Jezus Christus. De God van de vrede. Weet u, dat is een eigenschap van God. Hij is die God van vrede. Zijn boodschap is die evangelie van vrede. Wanneer hij een verbintenis met ons aangaan, dan noem hij dit die verbond van vrede, van heelheid. En dan komt Jezus en hij zegt, mijn vrede laat ik aan jullie na, want hij is de God van vrede. Vrede is ook een vrucht van de Heilige Geest. Dat is een eigenschap van God, zoals liefde deel van hem is. En daarom is het ook zo, wanneer wij Gods tegenwoordigheid ervaren, dan komt er vrede. Want dat is wie God is. Dat is wie God is. En wanneer iemand met andere dingen bezig zijn dan met God, wat gebeurt? Je ervaart onvrede. Soms ervaren wij dat. Je wil een besluit gaan nemen en dan komt er onvrede. Dan weet je, glad ijs, dun ijs, oppassen, God is hier niet. Als ik dat ga doen, ga ik zelf betalen. God gaat daar niet voor betalen. Ik heb mij geen fout begaan. In Romeinen 14 vers, laten we teruggaan naar dat 1 Thessalonicense. Laat het zo zijn dat de God van de vrede u volledig voor zichzelf afzondert. Wij zijn van hem. Wij zijn van hem. En ons hele wezen zuiver blijft. God stelt belang in die hele wezen. Niet alleen in mijn geest. Niet alleen in de redding van mijn geest. Mijn hele wezen. Lichaam, ziel en geest. Romeinen 14 vers 17. In het koninkrijk van God gaat het niet om eten en drinken. Dat is zo'n bekende tekst. Hè? Het gaat om de rechtvaardigheid. De vrede en de blijdschap van de Heilige Geest. In Gods koninkrijk ga je vrede terugvinden. Dat is deel van die fundament van Gods koninkrijk. Is vrede. Vrede, mijn broer en mijn zus, moet voor ons belangrijk zijn. Wij moeten bidden totdat wij vrede hebben. Wij moeten Gods woord gaan onderzoeken totdat wij vrede hebben. Wij moeten gaan nadenken over beloften totdat wij vrede hebben. Wij moeten met God gaan wandelen. Daar waar wij vrede hebben. Ik zeg niet gemakkelijk, hè. Ik zeg niet comfort. God stelt niet veel belang in ons comfort. Maar wel in ons vrede. Soms gaan wij dingen moeten doen die niet comfortabel is. Maar achteraf, dan is er vrede. Gods vrede. Wat hindert Gods vrede? Ten eerste, wanneer wij iets of iemand anders ons bron van vrede maken. Dat hindert Gods vrede. Want niets en niemand kan Gods plaats innemen. Kan God zijn plaats innemen. Niemand anders kan jouw bron van vrede zijn. Dat kan maar tijdelijk zijn. Misschien is het een mooi man of een mooie vrouw. Wel, die wordt ook oud. Die nemen ook andere vormen aan. Die gaat er ook anders uitzien. Ik werd enkele jaren geleden genodigd naar een reunie van ons klas van 1979. Laatste jaar middelbaar in Zuid-Afrika. Ik ben niet gegaan, maar foto's werden toegestuurd en dan zei ik vandaag die mensen op straat moesten ontmoeten. Zonder die foto's heb ik het nooit geweten. Dat is hij zegt. Ik herinner ze nog hoe ze waren, hè. En intussen, ja, zijn sommigen verdubbeld, verdriedubbeld. Dat is anderen op goede manieren, ze zijn vooruit gegaan in het leven.
Maar mense verander. En wanneer wij iemand anders ons bron maak van vrede, soms zoeken mensen iemand die hen gelukkig kunnen maken. Dat is gevaarlijk. Want wat gebeurt wanneer twee mensen met diezelfde bedoeling op zoek gaan? Ik heb jou gekozen om mij gelukkig te maken. En die ander zegt, maar ik heb jou gekozen om mij gelukkig te maken. Dan zit je met een probleem. Niets en niemand kan God zijn plaats innemen als onze bron van vrede. Want het is een bovennatuurlijke vrede. Het is niet afhankelijk van omstandigheden. Een tweede reden waarom mensen ervaren dat Gods vrede veranderd wordt, is dat zij in zichzelf vertrouwen. Ze hebben zoveel vertrouwen in zichzelf. Ze denken wel, dat komt wel goed. Ik ga het wel doen. En ik ga dat en dat doen. En dat zal mij lukken. En dan moeten ze ervaren, mijn vermogen strekt maar zo ver. Mijn kunnen strekt maar zo ver. Mijn wijsheid strekt maar zo ver. En dus dat was in die momenten dat mensen tot bekering komen. Hè? Dat ze in een hoek terechtkomen, ze beseffen alleen God kan me helpen. Dan gaan ze naar God te vragen, zeggen, Heer, dit is wat ik deed. Heer, u mag deze leven hebben. Als u daar nog iets meer kan doen, u mag die hebben. Ik was 18 jaar oud. Ik zag het niet meer zitten. Er was geen uitweg. Ik kon zelf niet een weg maken. Want mijn eigen kunnen strekte maar zo ver. En God kwam en hij gaf mij een nieuw leven. Een nieuw roepen. Een nieuw doel in mijn leven. En zorgen maken. Pardon. Er is voldoende om ons over zorgen te maken. Hè? Maar dat verandert Gods vrede. In de Bijbel zegt, maak je geen zorgen. Werp je zorgen op hem. En vertrouw dat hij het hanteert. Dan komt er vrede. Goed, wat versterkt Gods vrede? Dat is de vrede die wij ervaren. Hè? Wat versterkt die vrede? Door dichterbij aan God te komen. Dat is zoals 1 en 1 is 2. Hè? Dat is logica. Als God, die God van vrede is. Als het zijn eigenschap is. Als zijn koninkrijk. Als fundament vrede heeft. Waar moeten wij dan voor vrede zijn? Bij God. Door dichter bij hem te komen. Door te vertrouwen op zijn trouw. Door te vertrouwen op zijn beloften. Want hij kan niet liegen. Er is één persoon die niet kan liegen en dat is God. Door te rusten en te vertrouwen op zijn liefde. Mijn broer mij zegt, weet u, tijdens mijn voorbereiding zat ik daar achter mijn bureau en ik sprak tot Heer. Ik zei, Heer, dank u wel dat u mij lief heeft. En ik werd er stil van, iets gebeurde in mij. Dat was zo een intieme moment. God is mij lief. Hoe lang geleden hebt u dat tegen uzelf gezegd? God is mij lief. Hoe lang geleden hebt u tegen de Heer gezegd? Dank u wel dat u mij lief heeft. Dat u van mij houdt. Wij weten hoe om te vragen, wij weten hoe om te eisen. Hè? Maar wij zijn soms vergeten hoe om dankbaar te zijn. Dat God mij zo lief heeft. Dat hij alles gaf. Hij redde mij. Hij veranderde mij.
En door te fokus op sy onveranderlikheid. God verander nie en hy sal nooit verander. Hy bly dieselfde. Hy bly die God van liefde. Hy bly die almagtige God. Hy bly die God die groter is. Hy bly die God wat my nie sal begewe, nie verlaat. Hy sal my hand nie loslaat. Hy sal blyven spreken tot my. Hy sal my blywe belofte gewe en hy sal sy waar maak. Amen. En ten derde, vrede in God. Buiten God om is alleen 'n tydelike vrede. Ek wil byna sê 'n valse vrede. Dat is meer 'n wapenstilstand. Voor 'n tydje zijn die probleme minder en dan ervaren wij vrede. Dat is alleen 'n wapenstilstand. Volgende week zijn die problemen terug, hè? Andere problemen, nieuwe problemen. Problemen waar je nog nooit aan gedacht had. Zij komen, alsof ze om die hoek. Zij wachten om die hoek. Hier ben ik. Ik ben daar niet altijd op voorbereid. Maar vrede in God is een standvastige vrede. Dat is een vrede die ons volgt waar wij ook al gaan. Dat is een vrede die deel is van wie dat ik ben, want Gods geest woont in mij. En hij is die God van vrede. Vrede in God maakt het groot verschil. Vrede met God geeft een relatie met God. Vrede van God geeft innerlijke kalmte en rust. Maar vrede in God leert ons hoe om in hem te leven en te rusten. Vrede in God spreekt van dat dagelijks wandelen met God. Om in zijn vrede te blijven. Het moment wanneer wij buiten zijn vrede gaan, dan weten wij, nu moet ik teruggaan. Of hier is gevaar. Ik ga fouten begaan. Ik ga brokken maken. Hè? Ik ga verkeerde besluiten nemen. Vrede in God. Is dat vrede die ik altijd ervaren wanneer ik dicht bij Gods hart ben. Ik hoor zijn hart. Soms moet ik God gaan zoeken. Niet zoeken zoals mensen zoeken. Hè? Hij is niet ver, hij woont in mij. Maar in die zin, ik wil zijn stem horen. Ik wil weten wat God zegt over een bepaalde situatie. En soms duurt het 2-3 dagen. Andere mensen het anders. Hè? Zij hebben een directe leid. Zij gaat zo. Maar soms moet ik mijn gedachten kunnen stilmaken. Want mijn gedachten, ze zijn met van alles bezig. En dan moet ik gaan kunnen stil worden tot op die moment waar ik God wil spreken. Want hij spreekt, maar wij horen hem niet altijd. En dan moeten wij gaan stil worden, zodat wij zijn stem kunnen horen. Het is zoals een radio die je moet gaan stelknop, hè, om op de juiste frequentie te komen. En dan in Zuid-Afrika vroeger hadden ze niet zoveel zendstations en dan reed je achter en dan kom je in zo'n dal en dan geen uitzending meer, dan kom je boven en dan hoor je de rest van die verhaal op die autoradio. En ik herinner mij op onze boerderij hadden we geen elektriciteit, geen stroom. Als je s'avonds thuis kwam moest je altijd een lucifer bij hebben en dan moet je lamp gaan zoeken waar die is en die moet je gaan aansteken. En soms is die geen paraffine, hebben wij gebruikt in die tijd lampparaffine en dan moet je die lampjes gaan bijvullen, dus dat was het was heel interessant geweest. Maar die werden heel heet van boven. Ja, zo'n lange glas en dan heel boven. Ja, wij waren boerenjongens, we hadden altijd honger. En soms pakken wij dan zo'n stukje boerenworst en we legden een lepel en hou je er daar boven die lamp.
En dan had jy so 'n midnight snack, hè. Maar ek herinner my vader en moeder, my moeder volgde in die tyd in serie op TV. Nou ek spreek van vele jare gelede. En die enigste TV die wij hadden, die jy op die autobatterij kon laten werken, was so 'n kleine wit en swart TV. En dan reed my vader ergens tot op die heuwel daar op die boerdery. En dan ging hy my moeder daar sitte met die TV bovenop op die motorkap. En koppel die aan die batterij van die auto's en dan sit en sy daar TV te kyk. Met die rame op en dat sy kan hoor en ook, hè. Wat 'n interessante tyd was dit. En dan moes hy stellen om die uitsending te kunnen ontvangen. Te kunnen horen. Nou, een avond op die boerderij, ja, als je in die living TV wil kijken, moet die auto naast de raam van die living staan. En dan koppel je, dan herinner my een, op een keer zei my papa tegen mij, wil je die auto verplaatsen? En ik was aan gedachte, zoals ik nu nog soms ben, hè. En ik vertrok. En daar had ik die TV weer. Ik heb er niet losgekomen. Die was niet kapot. Dat was een tijd van genade. Vrede in God. Spreek van leven en zijn tegenwoordigheid. Leven en zijn tegenwoordigheid. Iedere dag. Iedere dag. Elk moment. Ik denk dat moet ons begeerte zijn. Ons verlangen zijn. Ons doel zijn. Iedere dag. Om aan Gods vrede te wandelen. Amen. Dank u wel, Vader, voor al uw goedheid. Uw liefde. Dank u voor uw bovennatuurlijke vrede. Je leert ons hoe om in uw vrede te wandelen. Heer, misschien is er vandaag iemand die geen vrede heeft met u. Dan bid ik, Heer, dat die persoon of personen met u vrede zullen maken. Door Jezus te aanvaarden. Misschien is er iemand die geen vrede van God ervaart. Dan bid ik, Heer, dat u die stormen zal stilmaken. Dat u die weg zal tonen naar u toe. Zodat daar ook midden in die storm ook vrede kan zijn. Dank u daarvoor in Jezus' naam. Amen. De Heer zegent u. Ga in vrede.